Sjong met me in alle Fries gesproken. Sjong met me in alle Fries spraken. Spraken. Ja. Sjong met me in alle Fries spraken. Maar tjit zo paard naar je Noordertaal, naar je Frieske groen. Maar tjit zo paard, je kom aan mij, Virina droen. Het is wat nieuwer, maar ik zit in de auto op een trein richting het Duitse waardeiland Silt. Of zoals de bewoners zelf zeggen, Sul. Dit treinspoor is online in 2020. Nou, en het is wel een hele bijzondere manier van reizigen. Silt wordt echt wel het Saint-Tropez van het Noordenland. Hier in de Weskiestrasse kist de Duitse jetset vinden. Maar alle het dure auto's en luxe boutiques. Ik ben benieuwd wat al deze dingen van invloed hebben op de Sulringtaal. Mooi autootje. Silt is een Duits eiland van zo'n 99 kilometer en had goed 18.000 inwoners. Het is het grootste Noord-Friese waardeiland en leidt dicht in de grens met Denemarken aan. Een liets aantal inwoners, zowat 3%, praat nog Sulring. De taaljet krijgt als de dialecten op Veur, Amrum en Helgoland bij de Noord-Friese taalgroep. Hoewel het Sulring minder broekt wordt in de duistere glibben, zetten de eilanders haar nog wel in voor het behoud van de taal. Met chit zullen wij in een nijspraak en to other learn. Met chit zullen wij, ja, kom al mee. Virumbi, virumbi, virumbi. Ja, dat Sulring, daar wil ik nog wel wat meer van weten. En ik weet wel, werd ik een native speaker vind in en wel bij het traditionele ringrijden in Marsum. Ja! Hier ist heute Ringreiten, Ja? Finale. Finale. Also alle Vereine von der Insel Ja? schicken je 3 Reiter. Ja? Und dann geht das einmal um die beste Gruppe Ja? heute Nachmittag oder um den besten Einzelreiter. Ja! Ringeröhren ist eine Tradition, was jör abrocht höllen Uhr. Das sind wir blier. Blot, das ist auch mehr für die Söllringen und extra viel für die Touristen. Das kennen Sie, hier sind extra viel Touristen. Ja. Uns Alleinstellungsmerkmal ist das Brot. Es ist Söllring. Ja. Man das gibt echt mal viel Jürgen, der Söllrings Nacke kennt. Ah, karaktermeist. En had het toerisme ook invloed op het Sulring? Die Touristen extra viel. Das lief ich. Das kennen wir, das zu Beginn 1855 ist der Tourismus beginnt in Westerlund. Ja. In Westerlund. Und der in Westerlund haben der Blut Hochdeutsch snacket. Ja. Auch das wäre feiner. Söllring wäre sa was für Buren. Oké. Und der haben in Westerlund fort meist go ich muss Söllring snacket, der wären viel Touristen. Der sind langsam mehr Touristen kennen. Blut in der Terper, Tinnem, Eichsem, Morsem, der haben viele Söllringsnacke. Oké. Ja, der haben viele Snacke. Ja. Also die Touristen hier, die mir nannte, ich lief das erkennen, auch das wir so viel Lüren, ehe das Haus war es krieg. Auch das der so viel Lüren über Eiland kennen sind, und der nie in Söllring verstuhen kennen. Und der Skullem Höffelgwies en Dütz snacke. Ja. Ja. Auch das de Lüren kirk nie in Söllring verstuhen. Und auch in den Schulen, de Jungens ja ook niet in Söllring was snacken. Auch das die Irland das verstuhen kirk. Keitum is een van de authentiekste dorpen hier op het eiland Silt. De oude kapiteinshuizen doen we weer ronddenken onder de tiert van de walvisveert. En ik ben heel benieuwd wat ik hier nog van het Sulring vinden zal. Takkerwaai. Waai in het Sulring is haast hetzelfde als uw waai. Of eens misschien wel precies hetzelfde.
in Duits zou dat huis wezen, maar hier is het correct als bij ons. Huis. De Zielter identiteit die sterk verbonden is met de taal, beziekjes op het eiland in leven te houden door verschillende culturele activiteiten. En er is ook geld voor. Zo stiepet de Seulringvereniging meerdere musea en marionettentheater in het Seulring. Daarnaast wordt op tal van squallen les in het eilander dialect doen. Om bijna jongerijn enthousiast te meidjen. Ook door de taal van muziek beziek je de eilanders het Seulring in leven te houden. Hey Tineke, wat voor mooi koor hast u hier? Dat is de poppenkoor van de Ballonsenschool, een grundschool hier op Seul. En je hebt zongen in het Seulring? Ja, blad op Seuring. We zongen niet in dit lied, is blad Seuring. Alleen nog maar in het Seulring? Ja. En is er een soort onderscheid in Wudden van het Duits en het Seulring? Ja. Wat zijn echt grote verschillen? We hebben, dat zijn oorten wat het zelf zijn. Maar dat zijn ook oorten, bijvoorbeeld oort, Ja. dit woord, Seuring oort, wat dat zijn. En dat zijn ook oorten wat een heel uiterlijk Seem hat, bijvoorbeeld ek, wat niet betekent. Niet. Nicht. Ek is nicht. Oh. Zo'n heel das Wort. Ik heb het geleerd. Wenn wir jetzt mit der Uitsprache halten, kommt es schnackt, wir können es gar nicht lesen. Mike, vertell doch. Kannst du es vorlesen? Jongeren in alle Fries gesprochen. Sjung met me in alle Fries spraken. Sprachen. Spraken. Ja. Hoor klingden en hoor klingmin. Hoor klinkt din en hoor klinkt min. Ah, Van maam tot dochter, van vader tot zee. van maam tot dochter, van vader tot zoon. Ja. En kun je me nog één keer van me jongen, dan beziek je eens mij te jongen. Jongen en alle Fries spraken. Die spraken dus verbindt, hoor klinkt din en hoor klinkt min. De vieren weten en niet tellen. Van ter tot stad van zetelen, van maat tot dochter, van vader tot zee. Ik mat er dan dochs onleeuwen. Het veske jongen in het Seulring. En dat zul ik hier dan, in het Oud-Friesische huis. Dit is de kelderkamer. En is al huis. En, Met de alkoven. en waar binnen we hier? Wat is dit? Ja, dit is dit Aalhuis. Hier. Dit, op dit grun, op de staven neemt in dit, is een huis bechturen 1640 al. Maar dit huis is het nu zo te zijn is 1789 van een kapitein, weil aardbechturen. En dit waren kapiteinen die dit voor zijn wurfbecht. En dit is een ganz oude huis. Dit is alles antiek. De vliezen zijn ook, zijn ook van West-Friesland kennen. Ah, ja. Ja, Ja, de tegeltjes. blompotje. Ja, Blomsterpotje. het bloempotje. Ja. En en dit is hier de kapitein alles meebracht, wanneer hij van vaart tussenkomen is. Echt heel erg mooi, maar het wordt tijd om het lied in het Seulring te zongen. Zullen we dat daar bij die mooie antieke tafel doen? Ja, Ja. kom, ja. Jongen me in alle Fries spraken. Die spraak wat dus verbindt, hoor klinkt din en hoor klinkt min. Doe vieren met leedjes en die tellen. Van tip tot stad van zetelen, van men tot achter aan vader toe zijn. Met chitsen en wijn en ijsbrand en dubbel Friesland. Met chitsen en wijn, kom on mee, vieren bij, vieren bij, vieren bij. Dit wie het dan alweer. De laatste aflevering van 4 in het room van dit seizoen. Maar takom hier ben ik er weer en ga ik op zoek naar nog meer familieleden van het Friesk.